Loes en Bo winnen Kinderliedjesfestival. Leerlingen trainen voor scholierenloop. Het is vandaag 20 januari, dit is het Pelemaasjournaal. Lotte Koppers, speelster van SV Venray, is geselecteerd voor het Nederlands elftal voor voetballende politievrouwen. Er zijn 6 activiteiten in het jaar 2014 gepland, waaronder een interland Nederland-België. Onder voorbehoud wordt deze strijd op 15 april gespeeld. De wedstrijd is in Nistelrode. Loes Smits en Bo Jansbeke hebben zondagmiddag het Kinderliedjesfestival 2014 gewonnen. Met hun nummer Dans en Spring waren de dames volgens de jury dit jaar de beste. In totaal deden 8 liedjes mee aan het Kinderliedjesfestival. De kinderen die deelnamen mochten hun liedje 2 keer ten gehore brengen in de zaal van basisschool Petrus Bande. Er deden groepen, duo's en soloartiesten mee. Een van de deelnemende artiesten was de groep Jong Geleerd. Dit jonge gezelschap uit Oostrum stond helemaal verkleed in rood, geel en groen met z'n allen op het podium om mee te doen met hun nummer. Jullie hebben net opgetreden. Welk nummer hebben jullie gedaan? Carnaval is de vriend van ieder kind. En hebben jullie al eens vaker meegedaan? Nee. Eerste keer? Spannend dus? Ja. En hoe vind je het om mee te doen? Leuk? Ja. Wat is er zo leuk aan? Dat je gewoon zenuwachtig wordt als je iets wint. Ook Job Wijs en Loeke Ewals deden mee aan het Kinderliedjesfestival met hun nummer Hazekeutelrok. Zij genoten er zichtbaar van om op het podium te staan. Er zitten natuurlijk ook veel leuke aspecten aan optreden. Je krijgt vaak een medaille en je danst gewoon goed. En ik vind het leuk aan optreden dat je dan leuk kan dansen en dat de mensen dan gaan kijken. En die mensen, hoe vonden jullie dat? Vonden jullie dat niet een beetje spannend dat er zoveel mensen stonden? Nee, niet zo. Niet zo erg. En dadelijk komt de uitslag. Denken jullie dat jullie eerst kunnen worden? Ik weet het niet zeker. Ik weet het eigenlijk niet. En stel nou dat jullie dadelijk winnen. Wat gaan jullie dan doen? Ik weet het. Juichen. Ja, juichen. Juichen, ja. Na alle optredens ging de jury in beraad. Het was nog een lastige opgave om uit de 8 liedjes er 4 te kiezen die op de cd komen te staan. We hadden punten waar we echt wel over moesten discussiëren. Dus of laten we een groep helemaal doorgaan of willen we een duo erbij. Kijken we naar de enthousiasme dat het uitstraalt of kijken we naar de zang. Ja, dus daar hebben we wel echt naar gekeken. En uiteindelijk staan er 4 liedjes op die cd. Ja. En helemaal tevreden over die cd? Ja, ik wel. Ze zaten bij mij allemaal in mijn keuze erbij. Dus ik ben zeer tevreden. Jurylid Bart van Dijk maakte de uitslag bekend. Leen Reinders kreeg een speciale aanmoedigingsprijs. Loes Smits en Bo Jansbeke werden gekozen als winnaars van het Liedjesfestival met het liedje Dans en Spring. Geschreven door Leon Aerts. Gefeliciteerd. Eerste geworden. Hoe voelt dat? Fijn. Had je het verwacht? Ja, ik wist het eigenlijk nog niet. Ja. Ik weet het niet eigenlijk. En nu komt er dadelijk een heel druk programma aan. Hoe vind je dat? Ja, wel leuk. En jij, hoe vind jij dat? Gezellig en ook wel leuk. Jullie hebben een hele grote beker gekregen, zag ik. Maar het is er maar 1. Hoe gaan jullie dat doen? We gaan bijvoorbeeld, als er eentje begint, dan gaat de andere week naar de andere en dan weer naar die. En dan wisselen we om. Dus er komt dadelijk geen ruzie over de beker? Dat hoop ik niet, nee. De andere deelnemers die een plekje op de cd krijgen zijn Linde Arts, Job Wijs en Loeke Ewals en Kinderkoor Spirit. De cd wordt aankomend weekend opgenomen. Smeer is dan
dansvereniging Pale Dancers uit IJsselstein hield zondag voor de 18e keer een garde- en showdanstoernooi in Schouwburg-Venray. Er waren ruim 400 deelnemers die 106 dansen uitvoerden. De organiserende vereniging nam met verschillende leden deel aan het eigen toernooi. Zo kwamen de groepen Swing en Silverstars, het duo Lindsay en Anke en soliste Esther in actie. Ook Europees kampioene Kimberly Xofleer uit IJsselstein was present. In Pelemaas deze week meer over het toernooi. Ter nagedachtenis van de in 1989 overleden sportwethouder Jo van Oers wordt sinds 1990 tijdens de vlakwatercross de Jo van Oers Memorial gehouden. Dit is een hardloopwedstrijd voor scholieren. Ter voorbereiding konden de leerlingen 2 zaterdagen trainen. Afgelopen zaterdag werden de laatste puntjes op de i gezet, zodat alle leerlingen de loop succesvol kunnen afleggen. Je hebt zelf gezien dat de eerste loop, dat ze veel te hard lopen. Nou, dat willen wij proberen bij te brengen, dat ze volgende week dus heel rustig aan moeten beginnen en op die manier lekker kunnen lopen. En zijn er veel aanmeldingen dit jaar? Ik heb tot met gisteravond heb ik het gezien, maar van een 5-tal scholen. En ik moet zeggen dat die aanmelding dat tot vreugde stemt. Er waren er ruim 100 al. Terwijl dus nog van ongeveer 15 tot 18 scholen de deelname moet komen. Dus we hebben heel goede verwachting dat we dit jaar met een behoorlijk grote deelname te maken krijgen. We zijn daar ook wel blij mee, omdat het de 25e Jo van Oers Memorial is. En dan is het natuurlijk leuk als er ook veel deelnemers zijn. De 25e editie van de Jo van Oers Memorial wordt aanstaande zaterdag 25 januari georganiseerd. De wedstrijden beginnen om 11:15 's ochtends. In de hoofdklasse A gingen de korfbaldames van Oranje-Wit zondag in Sporthal de Wetteling onderuit tegen Ayola de Wilma's met 8-12. De gasten gingen sterk van start, zetten veel druk en stonden na de eerste helft op een royale voorsprong. Na de thee kwamen de Leunse korfbalsters ontzettend sterk uit de startblokken. Maar zij zagen de gasten telkens op de juiste momenten scoren, waardoor de kloof niet gedicht kon worden. Het was de 4e nederlaag op rij voor Oranje-Wit. Zij zakken nu naar een plaats in de langgerekte middenmoot van de hoofdklasse. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het overwegend bewolkt. Er valt af en toe wat regen. Morgen overdag zal het ook overwegend bewolkt zijn. Er zijn perioden met lichte regen of motregen. Het wordt 's middags ongeveer 5 graden. Bedankt voor het kijken en graag tot ziens.